Die verwilderde katten die brengen heel veel schade aan in de natuur van Schiermonnikoog. Ook op andere eilanden trouwens. En waar we dus eigenlijk mee aan de slag willen om die katten van het eiland te krijgen. Het toelizorgaan van Nationaal Park Schiermonnikoog gaat unaniem instemd met maatregels tegen verwilderde katten. We hebben een onderzoek laten doen naar drones, van waar zitten de katten nu. En dan willen we ze gaan vangen in vangkooien. Dat hebben we een keer eerder gedaan. Dat heeft ook opgeleverd dat we 70 katten al hebben weggevangen. Ja, we willen ze allemaal hebben, want als je een paar laat zitten en die gaan weer met elkaar paren, dan ben je na een paar jaar, dan boer je weer terug. Dat willen we niet. Het zou gaan tussen de 30 en de 70 katten die er nu nog zitten en die we ook willen wegvangen. Het vangen vindt plaats in de winter, wiels de verwilderde katten de natuur in het breedseizoen juist het meestal eerst binnen. De katten hebben op dit moment heel veel prooidieren tot hun beschikking. Ze kunnen zich het buikje helemaal vol eten, om zo maar te zeggen. In de winter hebben de katten weinig prooidieren en laten zich makkelijker vangen met aas in zo'n vangkooi.